muzikant ook wel wat zelfs. Wij varen door de jaren heen langs een stad. En aan het einde verliezen wij onszelf in de zee. Zij varen door de jaren heen. Ja, ik wil toch even gebruik maken van dit moment. lieve papa en mama. Ik ben echt super trots op jullie, dat wil ik even zeggen. Het mag wel zo zijn dat het schip mijn naam heeft gekregen. Waar ik echt super... Ik ben echt heel vereerd dat het schip mijn naam heeft gekregen. Maar ze hebben het echt allemaal zelf gedaan. Ze hebben zo hard gewerkt. Ik heb van de zijlijn alles bekeken. En ik weet hoeveel stress het heeft meegebracht. En hoe hard jullie ervoor hebben gewerkt. Vandaag nog steeds tot het laatste moment. En zo zijn mijn ouders. Het zijn twee idolen van mij. En ik kijk heel erg tegen hun op. Sorry, ja, waterproef hè, man. Maar goed. Bedankt dat jullie hier ook bij willen zijn, want ik weet hoeveel het betekent voor mijn ouders. En ja, ik hou van jullie. Hotelmanagers, kapiteinen en wat bemanningsleden willen jullie een cadeautje geven. Maar wat geef je mensen die alles hebben? Een prachtige dochter, een mooi schip. Knappe man. Een geweldig bedrijf. Fantastische medewerkers, dus dat wil je nog. Dus we dachten, we moeten jullie iets geven wat jullie je eigen gasten ook graag geven. Namelijk een mooie experience. Wat hebben wij voor jullie? Een etentje, 7-gangen diner, met champagne en wijn in een van de beste restaurants van Nederland. Een van de weinige 2-sterren restaurants in Nederland, Beluga in Maastricht. En om ervoor te zorgen dat jullie niet te boppen, een van beide, ook een overnachting. En zo. Zit hier allemaal in, een lijstje met namen van iedereen die meegedaan heeft. Ik zei jullie van harte gegund. Ja, ik kan niet van jou. Ik heb nog een beetje